Nummer 23, de pletwals. Bestaat uit 6 noten, waaronder een nieuwe noot, de vies. De vies die ligt naast de A. Dat is de vies. Er komen 2 bassen voor, G bas en een D bas. Het gaat vooral om de verplaatsingen in de loop, die zijn regel 3 en 4. Je speelt eigenlijk de hele tijd hetzelfde. De hele tijd dezelfde loopjes in een variatie. De ene keer oplopend, de andere keer aflopend. Je speelt eigenlijk de hele tijd. Of deze. Maar die moet je de hele tijd om en om spelen. Dus je moet de hele tijd je hand verplaatsen naar de ene en naar de andere. We beginnen op de loopjes. Op G, E en D speel je met een G-bas en die speel je op een D-bas. We beginnen op een G, een E en een D. Die speel je met 2, 4, 5. 2 keer achter elkaar. Dan gaan we naar boven. Pak je ook met een D-bas. En dan een vies van 3 tellen. Dus dat eerste stukje nog een keer beginnend op een G-bas. D-bas. Dan 2 keer datzelfde loopje nog een keer. F, vies, A, C. Je hebt een G-bas en een G van 3 tellen. Dat is de eerste regel. De tweede regel is hetzelfde, dus ik ga door naar de tweede regel. Die eindigt alleen iets anders, zoals gewoonlijk. Ondertussen hebben we de D-bas. G, 2 keer 3 tellen op een G-bas. Nu lopen we naar beneden, hetzelfde loopje. Dat is de derde regel. Tweede keer nog een keer dat loopje, maar omdat we naar de vies moeten, pakken we de laatste noot niet op de tweede. Namelijk daarna hier naartoe. Dus die pakken we op een derde vinger. Dus het eerste loopje zo. Tweede loopje. En dan gaan we verder op datzelfde loopje wat we net speelden, op een D-bas. En een F van 3, vies van 3 tellen. En dan lopen we dat loopje naar beneden. 2 keer. Nu gaan we met de derde vinger naar de G toe, om datzelfde loopje weer hier te pakken, op G-bas. En die pakken we op de, eindigen op de G van 3 tellen op een tweede vinger. Dus die derde regel nog een keer om die verplaatsen.
intonatie nu goed te horen. Hier is die verplaatsing. Vierde regel is datzelfde patroon. En wij eindigen wederom op twee G's van drie tellen op een G-was. Dat is de pletwals. Een leuk melodietje wat je vlot kan spelen naarmate je deze techniek beter onder de knie krijgt. En dan wordt het een vrolijk walsje. En als je dat onder de knie hebt, dan mag je nummer 24 eens proberen.